Welkom bij Schaaldemonde. Mijn naam is Nicole Wieme. Vanavond heb ik een bijzondere gast aan mijn tafel. Welkom, Bruno Dr. Dillemans. Dank u, Nicole, voor de invitatie hier in Oostburg. Ik kom het zo net te zeggen, ik ben nog nooit in Oostburg geweest, dus de gelegenheid om dan een keer te combineren. Maar dank voor de uitnodiging. The pleasure is all mine, zeggen ze dan. Dank u. Dr. Dillemans, vertel, wat is uw passie voor uw vak? Mijn passie voor mijn vak, ja, eigenlijk is dat voornamelijk ingegeven door het feit dat ik graag opereer. Dat ik graag chirurg ben. En ik ben gestart als arts. Ik was gediplomeerd arts in 1986, dat is dus al een hele tijd geleden. En dan heb ik toch nog 8 jaar chirurgie gedaan, dus een flinke opleiding. 6 jaar België, 2 jaar dan bijkomend in Groningen, het Academisch Ziekenhuis in Groningen. En gaandeweg heb ik zo meer en meer toch de zin gehad om mij te verdiepen in bepaalde chirurgische technieken. En meer bepaald, en dat was eind jaren 90, in de laparoscopische toegangsweg. Ja. Dat is de toegangsweg via kijkbuisjes. En gaandeweg, omdat toen al wat de bariatrische heelkunde of obesitas heelkunde opgang maakte, maar dat was nog toen met een grote open insnede, heb ik gezegd, gaan we dat toch niet proberen ook om dat met kijkbuisjes te doen. En dan zijn wij gestart. De eerste vorm van kijkbuisoperaties voor patiënten die zeer zwaar zijn te opereren, denk ik begin jaren 2000. En dat heeft gaandeweg een flinke evolutie gehad. En meer begon ik daar wat meer zin in te krijgen om mij daarbij komend in te verdiepen. En goed, ja, tot het feit dat we nu toch eigenlijk wat bijna fulltime obesitas-chirurg zijn. Maar de passie was voornamelijk het feit dat we chirurgisch technisch iets konden doen. Dat was eigenlijk mijn echte drijfveer. Heb u dat zelf ontwikkeld, die kijkbuizen? Nee, maar wij stonden, en dat is het voordeel ervan geweest. Ik ben nogmaals afgestudeerd als chirurg 1994 en toen stond de laparoscopie eigenlijk nog maar in de kinderschoenen. En ik heb die boom meegemaakt. En denk je die boom in Groningen en dan verder ook bij ons in Sint-Jan wat meer kleur gegeven. Dus we hebben veel bepaalde operaties voor de eerste keer met kijkbuisjes gedaan. Ik herinner me nog als ik in Groningen was, en was een patiënt binnengekomen met een maagperforatie, dat was een gesprongen maag. En ik had gelezen dat je dat in plaats van met een grote insnede toch ook met kijkbuisjes kon doen. Okay. En ik heb dan in mijn wacht dat toch geprobeerd. Ik was toen nog geen staflid daar, dat te doen en dat was heel succesvol. En ik moest dat dan de ochtend daarvoor op de ochtendstaf brengen en was toen heel boos tegen mij dat ik daar niemand de toestemming had voor gevraagd. En ik heb dat toch gedaan, maar ik had daarvoor die patiënt al gaan zien, de ochtend, en die was zich al aan het scheren. Want het grote voordeel is van die toegangsweg is dat patiënten veel sneller herstellen en veel sneller het ziekenhuis kunnen verlaten en minder complicaties hadden. En dan heb ik heel de staf gevraagd van gewoon om toch te komen kijken. En dan heb ik nogal een flinke entree gemaakt daar in het Academisch Ziekenhuis van Groningen. En is men eigenlijk ook overtuigd geweest dat voor sommige operaties dat men dat inderdaad kon doen in plaats van met een grote insnede, met die kleine insneden. Oké. Ja. En waarom heb u gekozen voor Groningen? Want daar ben ik wel heel nieuwsgierig. Ja, omdat na mijn opleiding, ik had dus 6 jaar chirurgie gedaan in Leuven en in Roeselare. Dan heb ik gezegd, ik wil me toch bijkomend verdiepen. En dat was een specialisatiecentrum in de leverchirurgie, het transplantatiecentrum, professor Maarten Sloof. Maar ook andere vormen van chirurgie was daar zeer flink geëvolueerd. En ik wist dat je in Nederland heel wat kansen kon krijgen. De Nederlandse chirurgen hebben het voordeel van, als je bewijst toch enige kennis te hebben, van dat je wat snel mocht groeien. En dus dat was mijn voordeel ook in Groningen. Die 2 jaar heb ik veel bijgeleerd. En ben ik wat matuur geworden. Heb ik dus veel zaken zelf kunnen of mogen doen. En dat was toch wel echt een voordeel, ja. Ja. Kunt u wat meer vertellen, obesitas? Ik krijg ook vaak de vragen van, goh, ik voel me zo dik. Maar wat is nu eigenlijk obesitas? Ja, dus juist obesitas, dat hangt een beetje vanaf welke terminologie je hanteert. En de klassieke terminologie is nog altijd gebaseerd op de body mass index. Ja. Dat is eigenlijk het gewicht in kilo's uitgedrukt op de lengte in kwadraat. Of dat nu de meest ideale parameter is, dat gaan we te veel in detail maken. Maar dat is de internationaal toch nog meest gehanteerde parameter. En patiënten met een BMI van 40, dat zijn dus echt zware mensen, die worden morbide obese genoemd. Okay. Echt dus ernstig obese. En daarvoor is het zo dat er een indicatie bestaat om die mensen heel kundig te behandelen, omdat alle andere behandelingsmethodes onvoldoende gaan zijn.
Maar nu is het toch ook gebleken dat niet alleen patiënten met een BMI van 40, maar ook met een wat lager BMI, 35, met geassocieerde aandoeningen, ik noem diabetes, zeer hoge bloeddruk of slaapapnee, ook heel flink geholpen zijn met een operatieve interventie. Dus dat betekent dat dus heel wat patiënten, niet alleen als ze heel zwaar zijn, maar ook als ze geassocieerde aandoeningen zijn, een goede kandidaat vormen voor zo'n operatie. Ik heb ook iets gelezen over de buikomtrek, dat verschilt met mannen en vrouwen. Ja, de buikomtrek, ja inderdaad, de buikomtrek zou ook nog een goede parameter geweest zijn. Het enige probleem is bij de buikomtrek te meten, waar meet je het juist? En dat is een beetje technisch, is het daar, de navel is niet altijd een referentie, omdat de navel soms wat lager kan hangen. Maar de buikomtrek zegt wel wat meer hoe metabool iemand gezond of niet gezond is. Dat is correct. Patiënten met een zeer grote buikomtrek hebben dikwijls een hele grote lever, hebben heel veel intra-abdominaal vet, vet in de buik en zijn metabool slechter. Maar de buikomtrek zou misschien wat betreft metabole status een betere parameter zijn, maar wordt niet gemakkelijk gebruikt omdat ze niet goed repareerbaar is voor alle patiënten. En waar meet je het ook? Dus dat is een klein beetje, het is niet de meest ideale parameter, nee. Ja. Welke technieken? Want ja, je hoort zoveel, er zijn zoveel technieken en u bent de expert. Dat ga ik nu niet zeggen, maar we hebben toch natuurlijk flinke ervaring opgebouwd. 20, 25 jaar geleden, dat gaat u misschien ook nog weten, was voornamelijk de maag die wat furoren maakte. Maar de resultaten waren zeker niet slecht, maar heel wat patiënten hadden toch een flinke inhibitie in de kwaliteit van leven. Ze moesten veel overgeven, de band kon een keer slippen of de band kon zelfs moeilijker ingroeien, met alle problemen van die. En dan gaandeweg, de populariteit van de maag is wat te loog gegaan. Midjaren 2005, 6, 7 enzovoort. En dan in het voordeel van de betere operaties. En ik heb toch een paar foto's meegenomen dat wat in te kleuren. De operatie die nu wereldwijd toch een klein beetje de meest populaire is, in de Verenigde Staten zelfs voor 80%, is de sleeve-gastrectomie. En bij de sleeve-gastrectomie wordt een flinke verkleining gedaan van de maag door de maag verticaal te splitsen. En nadat die gesplitst is, dan houd je hier aan de rechterzijde een sleuf van de maag over, vandaar de naam sleeve. En de bedoeling is, op het moment dat patiënten eten, gaat het eten hier natuurlijk wat stagneren voordat het de 12-vinger darm induikt, omdat aan het uiteinde van de maag hier nog een sluitspier zit. En op het moment dat het eten wat stagneert, dan gaat dat maagbuisje wat uitperken en met allerlei zenuwen gaat het signaal gaan aan de hersenen en zegt, ik heb geen honger meer. Dus patiënten gaan in totaliteit veel minder eten en het resultaat daarvan is gewichtsafname. Kan dat ook door een soort gen zijn of een hormoon wat u... Nee, de tweede werking, heel goed dat je daarop alludeert, is we gaan die restmaag ook wegnemen. En daar wordt inderdaad heel wat, wij noemen dat appetizing hormonen gesecreteerd, waarbij patiënten te veel eetlust hebben. En door die groot deel van de maag weg te nemen, gaan patiënten ook minder eetlust hebben. Dus het is en we duidelijk minder eten, wat men restrictie noemt, en ook minder eetluststimulerende hormonen afscheiden. Is een goede operatie, is eigenlijk dus nogmaals momenteel wat de meest frequente operatie wereldwijd. Het enige probleem is dat soms patiënten wat een reflux kunnen doen, dat het zuur wat terugkeert. En dat op lange termijn de gewichtsafname toch wel wat minder is dan de gastric bypass. Die wij meestal nog prefereren, zeker voor de patiënten die echt wat te zwaar zijn en die bijvoorbeeld diabetes hebben. Ja. Ik ga de bypass ook een keer eventjes uitleggen. Als je het hier wat kunt zien. Je ziet dezelfde maagconstructie en hier bij de bypass gaan we eerst een klein voormaagje maken. Dat voormaagje wordt afgesplitst van de rest van de maag. Met dezelfde bedoeling als bij de sleeve. Op het moment dat patiënten eten gaat dat voormaagje opgevuld geraken. En met allerlei zenuwen gaat het reflex ontstaan naar de hersenen van ik heb geen honger meer. Dus minder eten is en blijft de hoeksteen van succes van alle overige operaties. Maar hier gaan we een stukje malabsorptie aan toevoegen. Dat betekent dat van het eten dat je alsnog eet, gaan we ook maken dat je wat minder suikers en vetten opneemt. Daardoor de bypassconstructie. We gaan hier de dundarm klieven. Dit deel van de dundarm, dat ziet je hier nummertje A, wordt opgetrokken. Hier op het kleinmaagje ingenaaid. En wat later op het verloop van de dundarm gaan we dat deel van de dundarm terug connecteren. En dan kunt u zeggen, dat ziet er mij wat een ingewikkelde constructie uit. Dat is het eigenlijk niet. Op het moment dat u eet, gaat u minder eten. Het eten passeert in de dundarm. En omdat in die twee dundarmen de spijsverteringssappen nog niet bijgemengd zijn, gaat je hier veel minder suikers en vetten opnemen. De opname pas geschieden op het moment dat hier de spijsverteringssappen het voedsel gaan vervoeren. En dus dat stukje van de dundarm, de totale lengte van de dundarm is ongeveer 6 meter, maar door hier 1,5 meter uit het circuit te plaatsen, gaan
gaan patiënten ook minder suikers en vetten opnemen. Waardoor dat de resultaten voor patiënten die suikerziekte hebben, hoge cholesterol hebben, is wat beter dan bij de sleeve. En de derde werking is toch nog altijd zoals bij de sleeve-gastrectomie, omwille van het eten dat niet meer in die grote maag terechtkomt, gaat die grote maag tijdens het eten niet uitzetten, die gaat krimpen weken na de operatie. Okay. En op het moment dat die maag krimpt, gaat ook minder eetlusstimulerende hormonen afscheiden. En dat vertaalt zich ook weer door minder eetlust op te wekken tussen de maaltijden door. Oké. Al mensen dus, kan dit bij de sleeve, kan die maag dan weer uitzetten? Inderdaad, dat is een goede opmerking. En dat is ook misschien wat de kritiek, als je de wereldliteratuur leest, dat ongeveer 30% van de patiënten toch op lange termijn terug wat kunnen bijkomen. Omdat inderdaad dat maagbuisje de neiging heeft om wat uit te trekken. Nu, wat is bijkomen, dat wil niet zeggen dat ze tot hun initiële gewicht komen, maar ik zeg maar iemand die 120 kilo weegt en die naar een bepaald moment 75 kilo gaat en hij weegt dan terug 105 kilo, dan moet je toch zeggen dat de operatie niet gelukt is op lange termijn. Ja. Bij de bypass bestaat dat trouwens ook. En zou je zeggen, Mario houdt hier toch een veel kleiner maagpauze. Maar dat kan ook oprekken. En ook de verbinding tussen de maag en de dundarm kan ook wat oprekken. Maar hier is de kans op nieuw gewichtstoename op lange termijn tussen 15 en 20%. Minder dan die 30% bij de sleeve. Dus eigenlijk de maag blijft gewoon intact in het lichaam. En die kan je ook reconstructie doen. Ja, juist. En dat is ook een van de voordelen, wat theoretisch, hier blijven alle organen erin. Zodat in het worst case scenario dat er een indicatie zou bestaan om de operatie terug ongedaan te maken, is dat zeker haalbaar bij de bypass. Dan moet je terug die twee maaghelften aan elkaar zetten. De kans daartoe is zeer klein, laat dat duidelijk zijn. Maar je kunt het nog. Terwijl bij de sleeve, correct, is het natuurlijk zo dat dat orgaan weggenomen is. De kans daartoe is ook heel klein, maar inderdaad, hier, dat is een toch wel wat meer radicale operatie, omdat hier een deel van het orgaan verdwijnt. Ja. Ik hoorde wel eens mensen zeggen, ik heb een gastric bypass gehad en ik heb last van een dumping. Kunt u mij uitleggen, wat is dumping? Dat is inderdaad dumping. Dat is zeker bij patiënten die te veel suikers eten. En dat is typisch. Wij zeggen ook alle patiënten, als ze een bypass hebben gehad, van één zaak moet je nog oppassen dat je niet te veel snelle suikers eet. Wat zijn snelle suikers? Chocolade, ijscrème en dergelijke zaken. En hoe komt dat? Op het moment dat je veel suikers eet, dan gaat er plotseling in je bloed de suikerspiegel zeer snel stijgen. Uw alvleesklier, ik heb die niet getekend, die bevindt zich hier. Die gaat dat als een soort agressie op het lichaam beschouwen. En die gaat plotseling heel veel insuline produceren. En op een bepaald moment, dat kan een half uur of dat kan een uur na de maaltijd zijn, daar waar de suikerspiegels initieel zo hoog waren, dat voelt je niet echt, dan komt die insulinestoot eraan. Maar de insulinestoot zit dikwijls wat langer in je bloed dan dat je suikerspiegels hoog zijn. Dus op een bepaald moment gaan die suikerspiegels naar beneden en is er relatief gesproken wat te veel insuline. En dan zakt die suikerspiegels tot een waarde van 50, 60 en dan moet je soms wat, ja, dan beeft je wat of dan moet je wat zweten, dan moet je even gaan neerliggen. Dat noemt men ook de hete honger. En dat is juist paradoxaal op het feit dat je juist te veel suiker gegeten hebt, dat je na een half uur of een uurtje juist te lage suikers hebt. En de beste behandeling daarvan is de preventie. Dat betekent dat je van die snelle suikers moet afblijven. Ja. En daarvoor vinden we de bypass niet altijd zo slecht, omdat we de patiënten toch een soort negatief feedbacksysteem gaan aanleren, zodat ze beter van de suikers afblijven. Ja. Want een van de pitfalls van alle operaties is dat patiënten toch na een bepaalde tijd te veel suikers gaan innemen. En dat is ook een van de, laat ik het zo zeggen, oorzaken waarvoor dat we gewichtstoename zien. Zowel bij de sleeve als de bypass. Maar bij de bypass, omwille van het feit dat je wat gepenaliseerd wordt door die suiker in te nemen, zijn de resultaten misschien ook wat beter. Ja. Bepaalde mensen die dan dus over die BMI heb ik wat gevraagd. Ik zie allemaal instrumenten in je liggen. Ja. Het ziet er heel spannend uit. Kunt u mij daar wat over uitleggen? Ja, ik heb een paar van die instrumenten meegebracht. Het zijn natuurlijk instrumenten die al gebruikt zijn, want normaal zijn die instrumenten, wij noemen dat disposable, voor eenmalig gebruik. Maar goed, we hebben ze allemaal goed geregeld. Ja. Dat zijn bijvoorbeeld allemaal klemmetjes waarmee we de operatie doen. Je ziet dat is een heel fijn klemmetje die via een 5 mm trocar of een 5 mm kanule in de buik wordt geplaatst. Dus aan de linkerkant heb ik zeg het hier, een klemmetje. Aan de rechterzijde, misschien kunt je het zien, zie ik hier een schaartje. En langs die wijze kunnen we de weefsels disseceren
afscheiden van elkaar, knippen en dergelijke. Dit is de wijze waarop dat we kunnen hanteren. Met een soort hefboommechanisme ter hoogte van de kanule of de trockaar die zich hier bevindt. Dan moet u niet beven, denk ik. Nee, dat doen we meestal niet. Dat zou niet echt een zware avond moeten. Nee, dat is juist inderdaad. Dat hebben we meestal niet. Natuurlijk, we zijn daar in de loop van de jaren in getraind. En soms, als goed, je hebt dan bepaalde weefsels gedissekeerd. En dat is nog mooi door de medische industrie. Je hebt 2 grote medische firma's die dat gemaakt hebben, Amerikaanse firma's. Kun je ook bijvoorbeeld, ik ga je een keer tonen bij de sleeve. Je ziet dat die sleeve hier van elkaar gesplitst is door allemaal rijen nietjes. Ik weet niet of je dat kunt zien. Ja, ik zie het, ja. Dat zijn 3 rijen nietjes langs beide zijden. Dat naaien we niet. Dat zou enorm veel werk zijn, duurt ook lang en dat zou minder hermetisch zijn. We hebben nu speciaal mechanische hechtingsmaterialen waarbij allemaal langs de beide zijden 2 maal 3 rijen nietjes zitten. Ja, net als daarmee kun je de maag, kijk, klemmen tussenin. Ja. Ook, ik sluit niet af, het is natuurlijk al gebruikt. Ja. En dan kun je dat afschieten. En als je dat afschiet, ontstaan er langs de 2 zijden 3 rijen nietjes, 3 rijen om perfect veilig te zijn. En tussenin zit er een mes die dit weefsel snijdt. En zo kun je consecutief, het zijn ongeveer een 5 of 6-tal van die stapels, kun je mogen de maag splitsen. Maar ook hier bij de gastric bypass, het is allemaal nu met mechanisch hechtingsmateriaal, kun je een heel mooie maagpouch maken door dat materiaal. Dus dat blijft gewoon in je buik zitten? Ja, dat blijft in de buik zo goed. Ja, en dat voel je niet? De vraag die veel gesteld wordt als we dan naar de luchthaven zijn, gaat het alarm niet af? Nee, dat gaat niet af. Dat zijn allemaal heel inert materialen. Het is niet van titanium, maar toch zoiets. Dus dat verteert ook nooit of dat gaat ook nooit absederen of een allergische reactie veroorzaken. Dat is allemaal op duizenden mensen en eerst op duizenden dieren getest is en perfect veilig. Oké. En het voordeel is dat het natuurlijk technisch wat gemakkelijker wordt. En de kans om soiling, dat betekent dat er tijdens de operatie wat maagweefsel wegschiet, is ook veel minder met die nieuwe mechanische materialen. Maar die zijn er ook nog maar, wat is het, 20, 25 jaar. En die hebben ook wat de grote sprong voorwaarts betekent voor de laparoscopische toekomst, voor de kijkbuisoperaties. Ja. Wat je ziet, maar deze raken niet door een toestel van 5 mm, dat is 10 mm. Maar goed. 10 mm is 1 centimeter insneden, dus dat is esthetisch ook nog heel verantwoord. Ja, en je ziet het bijna niet. Nee, je ziet het niet. Nee. En mensen, en denk ik, minder problemen om weer opnieuw te herstellen. Tuurlijk, omdat het grote voordeel is nogmaals van die kijkbuisoperatie. Wij hebben nog de open bypass gestart mid-jaren 90. En dat was een grote insnede. Ja? En patiënten bleven toen nog 10 dagen in het ziekenhuis. Stel je voor, 10 dagen. En we zagen toch heel wat wondabscessen ook. Patiënten konden ook niet zo gemakkelijk herstellen. Nu, in de dagen als we een bypass doen, blijven patiënten 1 nacht in het ziekenhuis. En dat is dus op een tijdspanne van 25 jaar dat de hospitalisatieduur, de duur dat je in het ziekenhuis blijft, van 10 dagen ingekort is naar 1 dag. Ja, dat gemiddeld is wel 1,1 voor de dag. zorg. Dus voor de zorg. En voor jezelf. De kosten gerelateerd voor de gemeenschap zijn ook flink afgenomen. Hè. Zeg maar aan de gemiddelde lichtdagduur, dat is nu wat technisch, van 600, 700 euro per ziekenhuis. Blijft 10 dagen in plaats van blijft 1 dag. Dan kost het voor, bij ons is dat de Belgische staat, hier is voor de zorgverzekeraars in Nederland, kost dat natuurlijk veel minder. Ja. Ja. En het is ook, wat dat heel belangrijk is, dat al die materialen gemaakt hebben dat de operaties ook veel veiliger zijn. Dat kan zo'n lek te hebben, wat dat toch een gevreesde complicatie is, dat is nu bijna uitgesloten. Ja. Door die verregaande professionalisering van het materiaal, maar ook de standaardisatie van de operatie. De operatie is nu zo een routineklus geworden, als ik het mag zeggen. Ja. De bypass neemt nog 50 minuten in beslag, bij ons de sleeve 40 minuten. Is het zo dat de patiënten veel sneller herstellen. De kans op een diepe veneuze trombose of een longembolie, dat zien we ook bijna niet meer, omdat patiënten zoveel rapper herstellen. Ja, en ook minder narcose neem ik aan. Natuurlijk, de duur is veel korter. Ja, aan de hand van... Nu met bij ons professor Melier is het zo dat we zelfs geen morfine meer geven tijdens de operatie, zodat de patiënten minder brakerig zijn. Dat noemt opium-free anesthesia, een beetje technisch, maar dat maakt ook dat het herstel weer zo gemakkelijker is. Ja. Okay. Dus op alle vlakken, niet alleen op de chirurgie, maar ook op de anesthesie, de verdoving, zijn er toch ook de laatste jaren grote stappen gezet
in de richting van een sneller herstel van de patiënt. En eigenlijk zouden we nu misschien kunnen de stap zetten dat patiënten maar 1 dag in het ziekenhuis blijven, maar het is misschien toch wat scherp. Daardoor prefereren we voorlopig nog, verkiezen we nog dat patiënten 1 nacht in het ziekenhuis blijven. Ja. Komt het vaak je voor dat een operatie niet lukt? Het zij een sleeve of een gastric bypass. Ik heb verschillende technische dingen van u gelezen. En ja, voor mij is het abracadabra. Ja, het is natuurlijk technisch, daarvoor moet je natuurlijk inderdaad jaren in het vak zijn. Het feit dat patiënten 9 dagen met een bypass en een sleeve geen gewicht kwijtraken, dat bijna niet. En het feit dat we er niet aan geraken met kijkbuizen ook niet. Ik denk dat de doorgedreven specialisatie gemaakt heeft dat we ook moeilijker van kunnen doen. Dat wil niet zeggen dat er complicaties kunnen optreden. Ja. Als er complicaties kunnen optreden, dat kan van alle soorten zijn. Gelukkig zijn ze uitermate zeldzaam. Dan moeten we soms toch een heroperatie doen. En die kan technisch best moeilijk zijn, dat is juist. Maar in de meeste gevallen kunnen we dat toch allemaal met kijkbuisjes oplossen. En wij zelf zijn in de loop van de jaren, we mogen daar toch wel wat trots op zijn, toch wel een expertencentrum geworden. Waar patiënten komen die al een andere operatie gehad hebben. Of een patiënt met een gecompliceerd maagbandje. Maagbandje dat vastzit of die ingegroeid is. En dat het toch niet zo gemakkelijk is om die om te zetten naar een bypass of naar een sleeve. Daar moet je wat bijkomende expertise hebben. Dat betekent dat je toch wat bijkomende technische skills moet hebben. En dan inderdaad is het toch noodzakelijk soms dat we wat meer tijd besteden. Dan kan zo'n bypass toch wel 1,5 uur of 2 uur duren. Maar dan moet eerst dat maagbandje verwijderd worden. Dat littekenweefsel moet gekliefd worden. Dan moeten we toch even temporiseren om de operatie heel netjes te doen. Maar in bijna alle gevallen kunnen we toch zo'n heroperatie doen dat het in 1 tijd gebeurt. Vroeger was het altijd zo, een patiënt die een maagband had gehad, werd de maagband verwijderd en moesten we 3-4 maanden wachten om dan de bypass of de sleeve te doen. Maar nu kunnen we dat, wat is het, in 95% van de gevallen doen we dat in 1 tijd. Ja. En komt het ook wat je voor dat bindweefsel, ja, net als in dit geval, littekenweefsel. Ja. Inderdaad, dat kan soms inderdaad wat lastig zijn. Zeker soms zien we patiënten, moet ik zeggen, die 3-4 keer geopereerd zijn. Of patiënten die voor een andere operatie gehad hebben, zeg maar een mild verwijdering hebben gehad, of een galblaasverwijdering, waarbij heel wat littekenweefsel is. Maar we hebben nu met al dat perfect laparoscopisch materiaal kunnen we toch heel netjes dat littekenweefsel klieven, zonder de organen te kwetsen. En dat we dan eenmaal al dat littekenweefsel gekliefd is, heb je terug de organen in hun normale status. En kun je dan ofwel de sleeve of de bypass doen. Maar soms inderdaad is er heel wat littekenweefsel en wij noemen dat altijd een code 2 of code 3 patiënt, waarvan we verwachten dat het meer tijd in beslag neemt. Ja. En dan moeten we zeggen, goed, het kan misschien 15 à 20 minuten meer langer duren, maar het is voor ons niet noodzakelijk om daarvoor de buik opnieuw open te doen. Nee. We proberen het toch altijd met laparoscopie te doen, omdat de winst zo groot is. Oké, even kijken hoor. Nou, ik heb ook iets gelezen over de redo-ingrepen. Dat is wat u net vertelt. Ja, maar dat is een beetje, ja. Toch? Ja, onze specialisatie, ik het zo maar zeggen, is toch geworden gaandeweg. Want we doen ongeveer 1200, 1300 operaties per jaar, wat best een hoog aantal is. En daarvan zijn er toch bij ons, denk ik, 30% zijn heroperaties. Dat betekent dus nogmaals patiënten die voor een andere operatie hebben gehad. Ik heb zo net de maagband geciteerd. Maar er zijn ook patiënten die vroeger een sleeve hebben gehad, die toch terug te veel gewichttoename hebben, ook van de bypass. En dan is het zo dat je toch nog bijkomende expertise moet hebben. Wat kun je die patiënten nog bieden? Ja. En dat is technisch wat meer uitdagend. Als patiënten een gewichttoename hebben met een sleeve, dan gaan we ofwel een re-sleeve doen, gaan we terug opnieuw verhouden, of gaan we de sleeve-operatie omzetten naar de bypass, of gaan we die omzetten naar een SADE, nog een andere operatie. Dus daar moeten bijkomende expertise hebben opgebouwd, wat dat bij ons nu wel het geval is. Maar we zien ook patiënten, ook van andere landen, die dikwijls naar ons verwezen worden met complicaties. Patiënten die een bypass hebben gehad en die weinig of niet kunnen eten, die echt te veel vermagerd zijn. En waarbij dat men dan toch opzoekt voor de bijkomende expertise, hoe dat we dat moeten herstellen. En dan soms moet je inderdaad een hersteloperatie doen, of moeten we dan maken dat we een nieuwe verbinding aanleggen. Dat zijn voor ons zo wat de technische... Dat is niet makkelijk, neem ik aan. Nee, dat is niet gemakkelijk, maar dat zijn de zaken die we graag doen. Ja. En daarvoor hebben we in 2016, maar ik heb u dat al gezegd, Nicole, hebben we een internationaal webplatform opgestart, en dat noemt Barialink. Met de gedachtegang voordat elke moeilijke casus wereldwijd zou moeten kunnen voorgesteld worden aan experten wereldwijd. En ik heb dat eigenlijk eerst voorzichtig opgestart, België, Frankrijk en Duitsland, maar dat is nu een heel sterk
forum geworden, waarbij dus chirurgen wereldwijd patiënten of moeilijke casussen, complexe casussen komen voorstellen. En waarbij experten, dat is op een grote, wij noemen dat een virtual classroom, die problematiek bespreken, die advies leveren. En de chirurg gaat met die boodschap dan terug naar zijn ziekenhuis en zegt, en weet er veel meer van. Met enigste bedoeling is dat de kans dat de chirurg de operatie beter verricht en de kans dat de patiënt minder complicaties heeft, dat die veel groter is. En we hebben op dit moment meer dan 2000 internationaal gesproken members op dat forum. En dat wordt, goed, ik kan niet zeggen dat het een hit is, maar het wordt toch heel flink gefrequenteerd. En heel wat chirurgen doen op onze expertise beroep om die moeilijke casussen aan te pakken. Ja. Ja, ik heb inderdaad ook heel veel dingetjes van u gelezen. Ik zie heel veel artsen uit het buitenland bij u komen. U bent net op congres geweest. Ja. Altijd op weg. Ja, dat is een beetje net... Ja, goed, ik kan mijn leeftijd niet zeggen, maar dat wordt er inderdaad wel wat zwaar van. We krijgen natuurlijk veel uitnodigingen, ook overal te gaan opereren. Ik kom nu van in het buitenland, waar we een paar moeilijke heroperaties gedaan hebben en een lezing gegeven. Ja, is natuurlijk, ja, daar zijn we blij om, trots op. Dat vinden we natuurlijk wel fijn, maar het moet natuurlijk al beheersbaar zijn, want mijn hoofdopdracht is natuurlijk nog altijd hier in het ziekenhuis. Ja. In Sint-Jan in Brugge en in Knokke. Dus ik moet dat toch altijd maar weten te combineren. Die heel wat internationale verplichtingen, dat is fijn, dat streelt de eer enzovoort. Maar goed, het moet toch nog beheersbaar blijven. Ook familiaal, begrijp. Zeker weten. Familiaal is het ook niet altijd zo gemakkelijk. Ja. Tot slot, dokter Bruno Dillemans. Ik wil je danken voor dit aangenaam gesprek. Dank ik wil namens ons en de kijkers heel veel plezier, veel kijkplezier en misschien tot de volgende keer. Dank u in elk geval.